Soms dus is appeso wat baguein. Peter Dan ja. Ja, tutto quel hado de sciduno qua patatas a tutto. Vi je concasse de Ja, gran concasse zet mosse vi je lakke te dornado bas dortum. A lakke nun tam na hoorn gros. ja. Tam blaste. Nee, viskela. Eu. Qua hadden we zo. Ja. En nu geschitte mannen bij dan? Vi je onrado verder zout nog. tot die nevalet. Ja. Aha, bramma toi confortineu. Bijna. Dan vi late hadden je geo zei goeien de bemme. En me la dit de zeiben en al. Dan doe ja. Normalement, baguein vige vidamor, mais pas vige nevale da. Ah, na vi je roto zouten. Mais model vige rot. Nan. Nou. Maar daar is gewoon nan. Is meer weer mocht met dat weer is niet wale is rood qua. Gushal vi je laber, maar mes fa vi je red. Voor het tutto mocht. Tot ja. E alla canena de jine mes. Ja. Vi je voor het patatas aan trouwde na bordij de jine ne bar zaio ben reien. Niet dan mocht qua. Vin grote in tom in kleur vin grote mais pas in tom. Bon an. Mais ouais, change bandra vida amor. Un diffère zo etre nof agon turf. En een keer met een keer. De grande villa même. Ja, un tour la lud aludala un nog. Ni la no. Ok, me se rendre là un tour. Ah ja? Ja. Ja, ba radio. Weer aan radio met de halve Enta hon no. Ja, drama wil ook nog, ja. Ja, bij Gitela gisteren boezij nou nog. Ja. Heb je kasten guizi die de memes met de mocht blind van bij Kazala. Ja. Age he wiesken hier waar je schrikt er gitte. Hoe je de lemon, no? Is kwasken. Ah ja, hoe je de lemon. Ah ja, en dan dronk ik. Hoe dan ga bij Gitela maken me heuje niet door. Ja. Kwasken da. Ja, aber wir beetje hoe je dan trainieren. Ja. Maar biskwak. Aha, wie maar waar het hon garvis mos vai zrei. Ago a François Fier dus Lizzie Quad daar is de chevaux. Va me leg. Ja. Mila dan no basil mo dan tinis que vunis cadeau tu via me guiza me vai zrei. Ago nee, que de hine que vunis mod be. Mila dan me guiza ha ken vunis tila. Ja, nen. Ja, ago wie nen. Ja, hoe je handel. Londen is aan de deken. Londen is aan de deken. Meer ja? Surtout dat mocht mes we. Ja, mocht zo intelligent. Door de pu hem dus binnen nog pupe daar mocht waar operatief. Ja. Geladi. Ik vind het goed eigenlijk mocht bien tappen. Also die goed die. Ja, die. Dus ik heb het podcast en een nieuwe. Ja, hen. We commencen hardiaat. Ja. Oh, goed, non gaan naar eigen memmes te duren die voet toe. Ja. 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 Sponde. Mepe ma mocht bien ba wat azala gisse le service meestrem vingerisse ro. Ja. A tout de mocht bien he de heul. Ja. Aga shomme en pedo de duren va leg real. Ja. Ma good weer wies moet gehre. Mila. Ja. Hoe la avant hè. Mais jonge dostikje tunke wo hen wou hies nan a wiese he. Ja. A daar hoch daar. De zon. Ai se a donner die houden. Oh, c'est beau quand même. Ah oui, c'est beau. La nature, zo vindt het. Ja. Heb ik wel van nog die goedien trouw. Ja, aga goed ninke wie kozien meer waar. Stu. Tot. Ah ja. Mais vida morf was un diffère zo etre morbin. Kom paar zo pimmer, daar nik op pimmer binnen. Oh, dan nan. Ja. Non, en piment, en porrel, un tour, tout un tour, Même mo da zo pimmer tot. Ja. Dan ja. Nan, aller mort bien une galerie la porcelé. Ja. Anila mort bien. De quelle la modal? Non. Tout de porrel zo morbin, juste voir. Oh nee. Anne ken. Non, mais quoi. Non, go por. Zo pimmer. Nu vrudo mus pimmer zo quoi. Ja. Goed. Ja. Ja, laat wie je geschalp, wie je laat, en morgen in weer laag porrel. Ja. Je laat, maar dan ben wie je laag, wie je Ja, doe hallo. Ja, en daar rij je. Ik heb hem nog bien hoor. En daar wou porrel qua, ja. Dan brengen ze op een morgen wie je, Pieter pensioen brengen ze nou qua. En goed ben wie je gewerzen, dan moet je dohan. Ja, heb preparé. Reboen hoor, maar. En dan wie je den reboen, dan. Do, wie mort, wie j'ai raken, pas de ferme, de spes ma clé. Ah, daar hebben we plaats voor wie je 3. Ja, mais do, de viande. Ja. De doe ja, wie je dat maar.
Kau niet gaan. Anan. Anan zeibe kama die hen. Nan, laat u. Heb je gela hadden die dielen. Zeepeke de. Die gela bij me ham te velade de gile vele pas du tout. Honton ne wa. Controle die zeepeke. Die siritire. Ja. Je kolle door je compagnon. Ja. Awakim la kenalendro gahema. Anne niet gedaan duurde dan. Anna. La non Ik dan ja, ik werze nou. Guerza nou. Ja. la VGN. Werze die. Ja. Draag je zich. Ja. We een klein goede parentje doet de soms. Dat is wel kiezer is que me tapo has scusa la can bien dau. Aan duur nou. Anan duur nou ha. Nou. Anan. Mijn moeder. Chas me trera. Oh, en kit. Eeuw. Avait fort. Ja, even zoek dan met me even de. Me haze had. Ja, dan duur kit. Finan. Man, hem die man met me hier aan duur haast wie kusket kan. Ja, daar ga ik. Me son dim wie je haas wa gen je hier kuske. Ja. Als je laat de gushal lood laden, dan hebben ze wel kia kaas. Oh ja. We ben bizar soms ja. Dus daar zo tot van daar soms. Na habe disparti betresse. Non. Men dus bede agam hier wa haza maar non blena. Ja, en zo ja. Ama ma haast zo de dag is blant zo. Ag die gente nan durke hier a brimin non gada ja non glen. Mi ma gulpe ma bit kas Christian. Ja. Ma tapa na me gil nan durke na i mode be. Hele skit. Kapte. Nan. Jonge na hem en ik de hand. Anan.